We zijn de HCV, de Hommersomse Carnavalsverein. En ja, en dat zijn de mitglieder. Dat zijn onze dames. Een dame is er niet bij. Dat is de burgemeester en dat is de collega Prins. Ja. Zoals ze eigenlijk zeggen, zien die vrolijke vereintjes met de kelt. Beginnen. We willen niet bij een carnavalsvereniging, want daar hebben ze allemaal die regeltjes en die wetten. Als je er 5 te veel drinkt, dan staan er al 2. Ik moet niet zoveel drinken, want we moeten dadelijk. Dus we wouden eigenlijk helemaal geen verplichtingen hebben. Ja, we vinden het eigenlijk wel heel mooi. Dus de volgende keer een Kuuk op de Vrije Markt, 2 prinsen steken. Dan zei ik tegen Nol, we gaan zondag naar Gennep toe. Dan hebben we de muts op, zwart pakken en dus ja, ik kom hier achter de hoek komen lopen en dan zat hier natuurlijk heel carnaval vierend Gennep. Ja, dus er kwamen van Bombakkers al meteen een paar van, ja, wie zien jullie eigenlijk? Nou, daar hadden we eigenlijk nog niet over nagedacht. Toen zei Nol van, ja, wie zien we eigenlijk? Ja, zei Nol, we zien van Hommersom. En ik keek hem aan, ja, hoe komt er dan ook bij? Ja, zei hij, die waren naar muziek en die vroegen nog veel naartoe wouden. Ja, en nu zien we 28 jaar verder. En dan nog steeds in Munnik geschikt met. En in Hommersom, ja, dan hadden ze eigenlijk nog geen carnavalsclub. Dus wij dachten, laten we het maar zo inrichten zoals we het zelf leuk vinden. Dus 2 prinsen en later een burgemeester en de hoofddames. Echt jongen, die kop van hem, moet eens kijken, had die foto's. Ja. Zo stond die glunderen. Ja, je was er echt heel erg blij met. Ja. Au! Ja. Ik zeg altijd, als het gezellig is geweest, dan is alles kapot, dan hebben we niks meer over als we s'nachts thuis komen. En dan liggen in de kroegen alles vol veren. We hebben wel eens iemand gehad, die had in al die jaren alle veren verzameld die hij van ons gekregen had. En op een gegeven moment kwam hij naar ons toe met een bos veren. Die heb ik in die jaren gespaard, die zijn van jullie. Ja, dat zijn natuurlijk leuke dingen. Ik kan gewoon over de schutting in ja. Dat is ook een smoesje, hij lust een pilsje en ik heb de soep opstoten. Dat heb ik nog niet gehoord, zo raar. Nee, dat hebben we nog niet. Nou, gaan we dadelijk ook. Hé Gerard, doe het dan voor Mien. Zie je wel, zie je wel. Ja man. Ja, zie je, voor wil ik wel komen. Oh, zie je wel. Zie je wel. Nou. Klaver? Ja, alleen de regenkapjes. Ja. Zie je dat kloven? We hebben geen regenkapjes. Ja, we hebben een mooie carnaval jongens. Een mooie kamer. Doe maar met een leeg glas gedaan. Ja. Eindelijk hijsen we ons dan in ons pakje en dan gaan wij een Jägermeister drinken bij de Siemen. En dan Gast erop. En dan gast erop. Dan beginnen we. En dan gaan we gewoon naar de markt en dan... Maar dat zijn... Maar dat is ook weer leuk, hè. We weten nooit wanneer we komen, maar we weten ook nooit wanneer we gaan. Carnaval is ook een beetje een typetje spelen. Ja. Speulen. En wij zien eigenlijk een typetje met van 6. We zien zogenaamd een carnavalsverein, met een carnavalsclub. Zien we in feite ook, maar we doen net alsof we een grote club zien met 6 man. Nou, mensen komen dan ook vragen, hè? Maar wel met een hoop poeha. Heel veel veren te hebben en ja, een beetje... Gewoon echt duidelijk over de top. Nou, Ja. een beetje over de top. Jaren achter elkaar, Ja. dat ze jou herkennen. Doe lekker Dat is eigen heel ding. erg leuk en je gaat je steeds meer in dat typetje inleven. En dan wordt het nog perfecter. Dat is eigenlijk meer als een toneelstuk. Ja. Wat je opvoert, dat doen wij ook. Ja. En ik denk als dat de carnaval, iedereen dat doet, dan hebben we een prachtig feest. Dat vooral. Ja. Ja, ik vind het vooral dat hier in de regio Ja. de carnaval viert en dat je kent zoveel mensen inmiddels Ja. waar je het echt heel gezellig mee hebt. Ja, maar die weten ook allemaal dat wij zeg maar, op deze manier carnaval vieren. Dat er nooit iemand Ja. te dronken is. It's
je weet, breng mich mal los. Kom los nog het ziegon, vast geworden is ons dom. Ik ben geboren, gelukkig geworden. Ik kom weer maar komen. Ja, maar de hoofdzaak is dat we er zelf gewoon zo'n schik in hebben. Hè. Maar we net over hadden over feest, of dat we nou in een kroegje zitten met 10 man, of we met 1000 man. Of met z'n zessen. Dan verandert bij ons niks van, want we gaan naar Nee. speels, het is eigenlijk 3 zussen en 3 zwagers die gewoon niet gaan. We gaan een speelsje drinken en dan zie je van, dan staat die een bas. Ja, het mooiste natuurlijk als je er ook maar iets ondernemen, gewoon met mensen op het biljart gaat zo te hossen. En als dat niet mag, moet dat ook waarderen. Ja, sowieso. Ja. Hey, wie is je hozen? Da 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 da.